Lopen door 3 dagen, kijk ik rustig mee in. Al trommelt het en bloost het, ik voel me kalm waar ik ben. Zie dat mechje stralen, bij de prins bovenop de nek. Later wil ze groot zien, maar ze zitten dit kleiner toch niet zo gek. Brief maak met, zing laat zien, wat vastelovend is. Zoek naar dat moment, tussen net en nou, tussen ooit en gauw. Zoek naar dat moment, als we alles geven, samen leven is er een leven, het weer beleven. Zoek maar ons moment. Struin ik langzaam verder, door de vastelovend die raast. Dan zie ik zoveel meer, mijn rood en groene hart werd steeds verbaasd. Toch zit hij aan de bar, met 11 kleuren op zijn snuit. Laag stiekem door dat mechje en zo stippelt hij zijn Wat van liefde uit. Brief maak met, zing laat zien, wat vastelovend is. Zoek maar dat moment, tussen net en nou, tussen ooit en gauw. Zoek maar dat moment, als we alles geven, samen leven is er een leven, het weer beleven. Zoek maar ons moment. Al die momenten, Al wat gebeurt, iedereen anders, is wat vastelovend kleurt. Zoek maar dat moment, tussen net en nou, tussen ooit en gauw. Zoek maar dat moment, als we alles geven, samen leven is er een leven, het weer beleven. Zoek maar ons moment. Goedenavond, lieve kijkers van Pelemaas TV. We zitten hier in de hart van de Venrooyse gemeente van de Peel in IJsselstein. En ik zit hier op een hele speciale locatie met 2 hele bijzondere mensen. Want tegenover mij zitten Stef en Tamara, oftewel Pruufmar. Welkom. Hallo, dankjewel. Ja, fijn dat we hier mogen zien. Ja, vinden wij ook. Op een hele speciale manier, op een hele speciale tijd. En daar gaan we het dadelijk nog wel over hebben. Maar er komt een seizoen aan. En ja, vorig seizoen was een fantastisch jaar voor jullie. Jullie hadden een geweldig liedje, Urs Latter. Ja. Hoe kwam dat? Hoe is je er dan mee begonnen? Wat was het grote succes daarachter? Het was eigenlijk het verlangen naar de vastelovend, hè? Ja, eigenlijk gaan we dit liedje volgens mij dit jaar moeten schrijven. Maar nee, dat was weer een stapje verder dan het jaar ervoor. Ja. Qua muziek, qua tekst en... Ja, hoe zien we dat met begossen? Ja, dat is al een tijdje geleden, hè? Dat was een hele tijd geleden, maar laten we zeggen dat het goed heeft uitgepakt. Ja. Ja, echt wel heel gaaf jaar gehad, ja. Ja, weer ook heel goed ontvangen. Ja. Ja, de andere nummers ook, maar de deurstart, het werd steeds groter en groter. Jullie Ja. werd steeds een groter begrip in Limburg, mogen we wel zeggen, waar? Ja, de Pruufmar act stut nou toch wel meer dan vast op de grond, mogen we wel zeggen, of niet? Ja, ik denk het wel, ja. Ja. Zo voelt het voor ons wel. Ja. Nou, ze stralen het in ieder geval op de bühne in ieder geval uit, dat het zo is. Ja, we hebben steeds meer onze eigen identiteit gevonden, Ja. denk ik. In de muziek, maar ook gewoon in hoe we de vastelovend beleven en door willen geven. Ja, hartstikke mooi. Een mooi seizoen, goed noten. We hebben nog verschillende zaken gezien op het LVK. Gaan we het later ook nog even over hebben. Maar een act is eigenlijk een act, dat is een mooi woordje. Maar je ziet meer als een act geworden. Want ik zie, ja, bij jullie, het is niet meer alleen Tamara en Stef. Maar er is een heel mensengroep die zich ermee gaat bemoeien. En ja, de Pruufmar partners. Ja, dat zien eigenlijk de mensen, de bedrijven. En niet alleen bedrijven, ook gewoon mensen die in IJsselstein en ook in gemeente Venrooy die ons helpen om op te starten eigenlijk. Hè?
om te kunnen doen wat we willen. Ja. Ja, je ziet heel veel. Is dit lastig? Gewoon een vraag. Een liedje schrijven, dat is vrij lastig. Een liedje maken en produceren is vrij lastig, maar dan kun je er nog veel meer bij kijken. Ja, we willen een liedje uitbrengen, hè. We willen het releasen. We zitten hier nu bij Rolandia. Nou, daar hebben we een hele leuke samenwerking met. Het is belangrijk dat we er fatsoenlijk uitzien. Nou, de Tetro helpt ons daar met. Er is nog zoveel andere mensen die ons helpen om dat allemaal goed neer te zetten. Want inderdaad, met alleen een liedje, wij willen meer laten zien en wij willen dat op een bepaalde manier brengen. Dus dan en dat ben de binding, zeg maar, met die mensen. En dat is voor ons ook wel heel belangrijk. Ook gewoon door met samen iets te maken eigenlijk. Zo. Ja, jullie binding hier binnen de dorp, binnen IJsselstein, die is wel erg groot hoor. Die connectie en dat gevoel met het dorp, die is wel, en die blijft ook wel heel sterk aanwezig, toch? Ja, zeker. Absoluut. Hier zien we ook begonnen. Ja, dat klinkt heel sentimenteel en dat het allemaal zo groot is, dat is het natuurlijk niet. Maar die binding is er gewoon zo. We zien heel groot stad uit IJsselstein komen. Ja. En ook dat ik hier ver woon, ik ben ook groot op. Pielhaas, wil je dat zeggen? Dat moet je best wel zeggen, dat vind ik wel mooi om te horen. Maar wees hier nog gruwelijk groot op pony, dat wil ik ook wel zeggen. En we willen dat, we hebben andere mensen nodig om ons te helpen met wat we willen doen. En dat vinden we heel fijn. En dan ja, want jullie vorig jaar, dit jaar zal het natuurlijk heel anders zien, maar vorig jaar hadden jullie toch vrij regelmatig, zien jullie, zoals dat heet, op pad geweest. En jullie hebben er, denk ik, je zult dat zelf hebben gedaan, geregeld, alle eigen optredens, maar dat is blijkbaar niet te doen, weet ik uit betrouwbare bron, dat het heel moeilijk is. Daar hebben jullie ook hulp bij ingeschakeld, toch? Ja, op een gegeven moment waren we heel veel bezig met het zelf inplannen, met de administratieve zaken rondom optredens. En toen hebben we gezegd van nee, daar hebben we hulp bij nodig. Dus we hebben binnen nummer 1 dus benaderd. Ja, daar hebben we nou een leuke samenwerking mee lopen. Dus dat wij zelf ook tijd hebben om onze creatieve dingen op te pakken met ons teampje. Dus dat nummer 1 is toch het grote boekingskantoor waar echt, waar jullie dus inmiddels ook bij horen, de grote namen van de Limburgse vastelovens ondervallen, toch? Ik noem een Beppie Kraft, een Spik en Span, een Toddezek en dat soort artiesten, Bjorn en Mieke. En daar hoorden jullie natuurlijk dan ook helemaal bij in dat rijtje. Maar stut jullie niet in ieder geval, vind ik. Hey, en de muziek wordt dan gemaakt, toch nog wel een beetje lokaal, hè? Ja. Het wordt hier nog lokaal opgenomen, toch? Ja, zeker, absoluut. Zeker. Met Roel en Jules van de Line 29. Ja. En Roel is ook wel een beetje IJsselstein, dus dat is toch wel heel... Nou ja, hij is er toch geboren, Ja, dat is toch een echte pielreus. Ja, absoluut. Wat pielhaas geworden, denk ik, maar dat is een ander verhaal. Hey, Line 29 doet bij jullie de muziek, maar gij zelf, Stef, ziet zelf ook heel muzikaal en ziet u zelf er ook enorm aan het ontwikkelen, heb ik uit zeer betrouwbare bron van die pap gehoord en vernomen. Het verhalen dan. Ik ben een keer bij jullie pap gaan fietsen en toen had hij dat mooi even al verteld hoe dat zat. Dat onze Stef en Gut zelfs naar het buitenland een cursus te doen om muziek te maken. Nou, ik vind dat nogal wat. Ja. Klinkt niet als een pap. Een trotse vader. Nee, ik ben wel inderdaad die laatste jaren eigenlijk steeds meer bezig met sowieso de muziek schrijven voor onszelf, zeg maar. En daarmee ook begonnen met in de studio, in een eigen studiootje, alles onder elkaar te zetten, zeg maar, alles in de computer. Maar ja, die interesse die is gegroeid en toch afgelopen jaar ben ik in Berlijn geweest om 4 weken op cursus te gaan. Om gewoon met studiowerk, muziekwerk bezig te zien. Ja. En daar profiteert Prüfmar ook enorm van, neem ik aan. Juist. En door is de samenwerking met Roel en Jules ook wel heel leuk. Ja, absoluut. Je kunt door eigen creativiteit kwijt en die... Ja, de lijntjes zien gewoon heel kort dan. En als er dan iets is waar ik denk, dat zou ik mooi vinden of... Ja, dat gaat gewoon heel makkelijk, zeg maar, met Roel en Jules. Ja, fijn, mooi. Ja. Hey, ik heb natuurlijk een beetje voorbereiden en je ziet fan bij jullie, je zit op Facebook bij jullie erbij en dan zie je wel eens zo wat voorbij komen. Dan heb ik het afgelopen jaar, en dan bedoel ik niet die duizenden mensen die er staan op zo'n plein, maar juist die intieme setting. Ik heb jullie gezien en ik meen dat het een thuisconcert was. Lekker met een akoestisch gitaartje, mooi gezongen. En jullie noemt dat de akoestische proefmomenten. Ja, ik vond ze fantastisch. Ik denk, gaat het theaterzin. Daar hebben we ook het in ieder geval dit jaar al over gehad. Maar dat is nog een bubbel. De monteurs is persoonlijk uitwerken, maar dat zou je zo eens kunnen zien. Maar de akoestische proefmomenten, dat is eigenlijk ontstaan
door onze, dat best sentimenteel, maar liefde voor vastelovensmuziek. En dat we zelf ook wel heel graag met muziek bezig zijn. En dat op een andere manier willen wegzetten. En toen hebben we het wat kleiner gemaakt dan dat normaal is. Ja, maar dat kleine, dat wier eigenlijk meer grutter, of het kwam in ieder geval grutter over. Ja. Het werd door het kleine heel mooi en groot gebracht. Ja, eigenlijk doen we die stukjes, zeg maar, die gebruiken we ook wel dukker nou bij optredens. En dat is ook wel heel gaaf soms op locatie. Dat is echt wel, zeg maar, afhankelijk per plaats en per moment wanneer we iets van zo'n liedjes kunnen spelen. Dat is eigenlijk wel een leuke intieme setting creëren. Ja, dus op de Proefmaar-trein die ontwikkelt zich op meerdere sporen, zal ik maar zeggen. Ja. Nou, fijn om te zien. We gaan dadelijk even kijken naar een akoestisch proefmomentje, zoals ze dat mooi noemen. En dit is Het Rode Kleed. Weer gek. Loop ik hier naar boete, breek ik bijna mijn nek. Kom mooi en daar. Ik wist niet wat ik zag. Het is raar, heel raar. Ze vroeg me hoe het ging, ik haalde alles door elkaar. Het is waar, echt waar. 36 jaar. Ik wist niet dat dat nog bestond. Ik zo oud en zij zo jong. Zij kwam op de fiets voorbij, lachte tegen mij. Dat rode kleed, die rode mond stond vastgenageld aan de grond. Kleurde langzaam in de zon, lente die begon. Yolediti, yoledadi, yoladidi, yoladide, dadidi, yolediti, yoledadi, yoladidi, yoladide. Verrek, dat is gek. Ik sta in de regen nemen en een volle bek en een mond zo groeit. Geluid kwam er niet uit, maar hou, wat nou? Zo'n mooie dag komt voorlopig niet meer gauw. Het is waar, echt waar, hier een keer per jaar. Ik wist niet dat dat nog bestond. Ik zo oud en zij zo jong. Zij kwam op de fiets voorbij, lachte tegen mij. Dat rode kleed, die rode mond stond vastgenageld aan de grond. Kleurde langzaam in de zon, lente die begon. Ja, daarna zag ik hem terug, maar ze fietste veel te vlug. Ze had je rode kleed niet aan, liefde van de baan. Ik wist niet dat dat nog bestond. Ik zo oud en zij zo jong. Zij kwam op de fiets voorbij, lachte tegen mij. Dat rode kleed, die rode mond stond vastgenageld aan de grond. Kleurde langzaam in de zon, lente die begon. We zitten hier nog steeds met Tamara en met Stef hier met Proefmaar, hier in IJsselstein. Hey, even terugblikken op vorig jaar. Wat een rollercoaster, wat een wild jaar was dat voor jullie en succesvol jaar vooral. Ja, absoluut. Hoe kijken jullie dan zelf, hoe kijken jij erop terug, Tamara? Het was eigenlijk bizar. Toen we de liedjes schreven, hadden we wel zoiets van, dit past bij ons, dit is wel wat verder dan dat we waren. En dachten van hier gaan we met aan de bak en dan zien we wel hoe het gaat. Maar de reacties waren heel tof en op een gegeven moment komen we ook op andere plekken waar je normaal niet kunt. En dat sloeg het goed aan en dan is dat heel erg leuk. Ja, en toen kwam het LVK natuurlijk. Ja, en dat... Ja, zo'n liedje, dat komt op het LVK, maar goed, die bekendheid, niet iedereen had de kans om te zien optreden. Maar ik vond ook, er zat een geweldige videoclip bij, met een leuke, grappige, mooi verhaal erin. Ja. Hoe bedenken jullie dat zelf? Ja, eigenlijk wel. Hè. We hebben een heel team. Nou ja, wij niet. Nee. Ik ben heel slecht in videoclips verzinnen, maar we hebben gelukkig mensen, Judy, Erwin. Ja, we hebben andere mensen die dat heel goed kunnen. Guus. En dat doen we samen met Dennis en die... nou zien die namen eigenlijk gevallen, hè? Guus en Judy en Erwin. En dat zien belangrijke mensen voor jullie, toch? Ja, en zonder hun dan kosten we niet alle dingen doen die we nou
die we nou wel kunnen doen. Nee, het is niet op de voorgrond. Je ziet ook niet Duk op de socials of op wat dan ook. Maar voor ons minstens net zo belangrijk als de liedjes die we schrijven. Ja, je kunt het eigenlijk, jullie zien natuurlijk het uithangbord, maar ja, je kunt dat haast niet alleen met z'n tweeën. Nee. De social media en de web, ja, al dat soort dingen, nee, dat hoeven mij in ieder geval niet meer te vragen. Nee, dat klopt. Dat moeten we niet doen. Nee. Ja, het is belangrijk dat je gewoon eigen taken krijgt binnen een team, hè? Dat is hartstikke mooi. Ja. Hey, dan die clip, dan word ik toch even terug, want ja, ik vond hem niet alleen mooi en jullie natuurlijk vonden hem ook wel fantastisch mooi, maar heel Limburg vond hem geweldig mooi. Ik zeg CMC Live. Ja. Dat was wel kers op de taart wel. Ja, voor degenen die niet weten, Stef, wat is CMC Live eigenlijk? Wat is dat dan eigenlijk? Want dat is ook een liedjesconcours en die hebben verschillende categorieën. Eentje is gewoon originele liedjes, een andere is covers en een categorie is ook videoclips. En vorig jaar hebben wij meegedaan met de categorie videoclips toch? En wij mogen winnen, ja. Dan zie je gruwelijk groots. Ja, dan komen de spannende momenten. Dan moeten we naar Maastricht toe voor een half jaar eerst wachten of je eerst wel bij die laatste 60 zit. En dan moeten we nog een keer naar Maastricht voor die halve finale. En dan uiteindelijk dat nagelbietende programma wat altijd veel te lang duurt en waarbij Van Rooij en IJsselstein altijd op het eind gevraagd werden meestal. Ja. Nou goed, hoe leven jullie nog zo'n dag? Daar ben ik eigenlijk wel benieuwd. Hoe leven je, Tamara? Je gaat 's avonds naar bed en je weet de volgende dag komen ze niet van L1 bij mij en Stef vragen of zeggen, jullie zit erbij. Ja. Hoe ga je dan naar bed? Ja, ik gooi wel naar bed, maar slapen alhoewel, ik slaap wel, maar niet heel goed. Zie je wel nerveus ook zo voor dingen? Als ja, absoluut. Nou, voor optreden is minder, maar voor zoiets dan ben ik wel de stresskip van ons. Dan is door de koele Stef is heel relaxed en ik heb dan Ja. echt wel de spanning. Maar dat komt, ik weet heel goed dat er zien veel belangrijkere dingen dan het hele LVK, absoluut. Maar dat is dan toch iets waar je naartoe werkt en iets wat je maakt en wat je heel graag wilt. En dan is zo'n dag als het bekendmaken van de finale, dat is dan heel spannend. Ja, en dan zie je natuurlijk uitermate blij, want je hebt natuurlijk iets, want laten we eerlijk zien, dit is toch wel het waar je naartoe wilt leven als vastgeloofsartiest in Limburg. Ja. Er is je kunt er bij de niet meer omheen. Ja. Hey, en dan zie je ze ver. Dan wordt het brandweerterrein in Echt wordt helemaal omgebouwd tot een geweldig feestpaviljoen. Ja. Mega groot. En dan zie je jullie als 8e aan de beurt op het podium op te komen. En dan kijkt je op het podium de zaal in en wat zie je dan, Stef? Heel veel lichten. Ik zie eigenlijk het publiek nauwelijks, want ik ben dan zo in de zo hoge adrenaline, zeg maar. Maar ik huur wel, zeg maar, wat ik wel nog heel goed herinner, toen ik op het podium stond, zeg maar, toen het liedje begon, en zeg maar, dat je een wal van geluid ook van het publiek op wou afkomen, dat is wel echt kicken, ja. Ja, wat mij opviel, ik mocht de laatste jaren helaas er niet meer naartoe. Ja, ik heb andere verplichtingen, maar ik heb wel op televisie gekeken, backstage natuurlijk. Maar ik zag heel veel sjaaltjes en heel veel, denk ik, bekende mensen voor jullie vuur aan dat podium staan, Tamara, of niet? Ja, we gingen met een paar bussen vol die kant op en dat is super ruig. Dat is echt nou, een paar bussen. Ik weet niet meer hoeveel het waren, maar dat... Het waren er heel veel, of niet? Ja, en dan stond het daar, dan zie je gruwelijk groots en dan zie je door en dan worden vijfde. Ja, die oven, het feit dat we er mogen staan, dat is voor ons gewoon, dat is wat we willen bereiken en dat is eigenlijk, dat is het gewoon. Maar als je dan vijfde werd, als dat zo beloond werd, dan is dat ook wel heel bijzonder. Ja, ik denk dat jullie er dik tevreden mee zien. Ik mag misschien wel zeggen dat ik het eigenlijk jammer vond, want ik had eigenlijk wel een beetje hoger ingeschat. Maar dat is persoonlijk natuurlijk. Maar jullie zien er dik tevreden met. Zeg maar diplomatiek, dat je daar wat tevreden ziet. Maar ik weet dat jullie meer wilt. En dat verdiende ook. Dat had ik vorig jaar ook verdiend. Maar goed, dat is een ander verhaal. Hey, dat team hou het straks over gehad, waar? Die mensen die jullie begeleiden. Doen ze dat al langer? Is dat iets van de laatste jaren? Of zien die al bij het begin van het proces, zien die al betrokken? Toen Brugman van start ging? We zien Begos hier in IJsden op de liedjesavond. Toen zien we naar de Wielhaas, naar het liedjesfestival gegaan. Ja. En pas vanaf
Toen zoiets aan van nou gewoon het op eigen benen doen, om het zo maar te zeggen. Ja. Daar hebben we hebben fantastische begeleiding hier in IJsselstein gehad, fantastische begeleiding bij de Pierla's. En toen hebben we zoiets van oké, nou is het tijd om het zelf op te pakken. En toen hebben we zoiets van oké, we hebben hulp nodig om dat dan goed weg te gaan zetten. Ja. En dat hebben Erwin, Judy en Guus ons gegeven, die hulp. Ja. Fijn, een goed team. Ja. Goed team is onbetaalbaar, toch? Ja, Ja. absoluut. Alleen kun je niks en met z'n allen zie je gruwelijk sterk. En dat blijkt maar weer. We gaan dadelijk even kijken naar het geweldige liedje van vorig jaar, Eerst Later. Van deze twee kanjers, Tamara en Stef. Van Proef maar. Wreef ik de slaap uit mijn ogen, weet ik dat ik weer kan dromen, over word ik nog verlang. Zwervend, jaag ik rennend door de wegen. Zoek iets wat het niet kan breken. Wacht er mee veel te lang. Volle pleinen, joekskapellen, dat is waar ik nou wil zien. Vastelovend, kom meehalen. Kan dat misschien? Ik wil eens later, ja la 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 later. Als we samen gaan dansen tot de sterren staan, nog later. Ik wil eens later, maak het net als vroeger later. Tel me af, maar verliet tot het dit er niet toe doet, nog later. Knagend, kriebelt hij me in mijn keuken. En dan af en toe dan lukt het. Gedachten ver van mij vandaan. Denk ik aan sluiten, gekleurd van binnen en van buiten. Die samen schapelend gaan zoeken, wacht er dus zoveel te lang. Volle pleinen, joekskapellen, dat is waar ik nou wil zien. Vastelovend, kom meehalen. Kan dat misschien? Ik wil eens later, ja la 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 later. Als we samen gaan dansen tot de sterren staan, nog later. Ik wil eens later, maak het net als vroeger later. Tel me af, maar verliet tot een titel niet toe doet, nog later. Vastelovend, kom meehalen. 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 Kan dat misschien? Ik wil eens later, ja la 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 later. Als we samen gaan dansen tot de sterren staan, nog later. Ik wil eens later, maak het net als vroeger later. Tel me af, maar verliet tot een titel niet toe doet, nog later. Ja, we zitten hier nog steeds. Net een geweldige oper gehad die de glazen perfect inschudt. Ja, fantastisch goed gedaan. Ze staan hier voor ons. Een prachtig Proef maar biertje. Ja. Ja, ze zien eigenlijk te mooi om naar te kijken. Maar Ja, moeten opdrinken, toch niet? ik vind het eigenlijk wel een moment om misschien Ja, een klein proostje te doen op Ully. En natuurlijk de op meeste... vastelovend en de meeste meeste thuis. thuis. 1,5 meter lange armen hebben Proost, we. hè? Ja, ik weet niet naar de proost, jongens. Proost. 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 Ja, En, smaakt die? Hij smaakt lekker. voilà. Heerlijk. Oh, ja. Ik zal me terugzetten. Eén slokje nog.
Ja, ik zal even het flesje even bij de hand pakken. Het Prüfmar biertje. Ja. Ja. Ja, mooi. Maar hoe kom je op het idee om een... Ja, de titel is natuurlijk fantastisch. Ja, dat is eigenlijk ook... daar komt het idee eigenlijk ook wel vanaf, moet ik zeggen. Ja, we hebben al verteld over ons team en over het feit dat we iets meer tijd hebben doordat we administratieve dingen niet meer hoeven te doen. Dus toen, Erwin kwam volgens mij op het idee. Maar gewoon eens een biertje op de markt te brengen. Ja, het was nog geen vastelovensbiertje. Dus nee. Dit was... En pas bij de naam. Ja. En waarom geen vastelovens chardonnaytje of een vastelovend shotje? Ik noem maar een dwarsstraat. Ja, wat nog waarom niet is, bier? dat kan nog komen. Ja, ik denk in eerste instantie toch wel... ik zou het liefst tijdens carnaval bier drinken. Dus dan zou ik zo, ja... En ik ook. En ook het praktische is ook, bier is zeg maar nog binnen 6 weken te maken, zeg maar. Maar wijn is wel iets anders. Hè? Ja, dat is lastiger. Dus dit kunnen Dat we is beter wel stellen. heel praktisch ingestoken. Ja, maar zo ben ik het. Maar, Ja. Hey, hoe kun je zoiets zeggen? Je zegt dan binnen 6 weken kunnen we wel een biertje fabriceren. Maar hoe komt dit prachtige, lekkere biertje nou tot stand? Ja, we zien op zoek gewoon nog een brouwer die ons erbij kon helpen. Want als Stef dat biertje moet gaan brouwen, dan werd het helemaal niks. ooit geprobeerd. Dus Er zit geen klopt. brouwer, een huisbrouwer dan, zoals dat zo mooi heet. Nee, ja, 10 jaar geleden heb ik een keer met mijn broer geprobeerd. Maar dat was echt 3 keer niks. De flessen die sprongen bij pap en mami in die graas tegen het plafond aan. Dus ja. Nou, dan kunnen we professionele hulp Ja. inschakelen. Ja, maar goed, sorry, ik stoorde even. Ja, nee. Dus we zien naar Antwerpen gewoon, naar een brouwer. En daar hebben we samen met de brouwer geproefd natuurlijk, het belangrijkste proces. En samen dit mooie biertje samengesteld. Dus het is een Belgisch biertje Ja, Ja, met IJsselsteinse ingrediënten. Ja. ja. Zo kunt het zien, ja. Ja, nou, ik neem aan dat hij hier ergens in Durp zeker te koop zal zien. Ja. Maar nou ja, ik woon in Venrooy en daar om de hoek hadden ze een winkel. En die verkoopt heel veel bieren. Kunnen ze hem daar ook kopen? Of waar kunnen we het bier Absoluut, eigenlijk ja. krijgen? Nou, dus Ja. is even wijd en zijd verbreid. De Mr. Hop is hier ook te krijgen, Hey, kunnen ja. ze dat digitaal doen bij jullie? Kunnen ze gewoon naar de kunnen ze hem ook in de supermarkt ergens krijgen? Of Bij de koop staat hij hier in IJsselstein, Ja. maar er zijn plannen om hem nog verder door Limburg eruit te gooien, Ja. zo moet ik zeggen. Maar bij Mr. Hop staat hij en kan die online gekocht worden. En we hebben ook een webshop. En bij kroegen is natuurlijk Zelf ook nou. het idee. Maar ja, dat is nou even... Dat gaat nou even niet, maar inderdaad wel als kroegen daar open zien, dan is hij bijvoorbeeld hier bij Rolandia is hij dadelijk ook te koop. ik zou het promotieteam van het team met van die kretjes op de nek de optreden Ja. misschien ook een idee. Maar dat is wel leuk. Nou, ik zie al een paar bedenkelijke gezichten op de achtergrond wat komen. Dus ik weet nou. het. Hey, Stef, het is misschien wel heel grappig, maar ik ken Tamara natuurlijk al best wel al 10 en niet zo lang zo. Maar toen dat Mechje 14 was, deden wij mee aan een liedjesfestival. En toen kreeg zij, bij ieder optreden, was ze dan met ons mee mocht, kreeg ze een zakje snoep. Dat is echt waar, dat heb je misschien nooit gehoord. Maar Ja. een Mechje van 15 dat bij ieder optreden een zakje snoep kreeg. En wij kregen bier en drinken. Ja. En Mechje vooral een lekker zakje met spekjes, Ja. met zuurtjes. En nou hadden we eigenlijk een biertje. Dat is toch beter, dat past beter denk Dat ik. is of net wat niet? stoerder, hè? Dat is net iets stoerder. Geweldig. Hey, een succesvol biertje hopen we. Ja, hoop Hij je ook. smaakt fantastisch. En ik zou je zeggen, heel veel succes met de verkoop van het biertje. Het Prüfmar biertje, mensen. Ga het proberen in de lokale supermarkt hier in IJsselstein. En anders ook in Venrooy, bijvoorbeeld bij Mr. Hop of verder in Limburg. Houd open, proef het een keer. Het Prüfmar biertje. Ik ga er nog 1 keer lekker van genieten. Proost. Zoals je ziet, zien wij nog steeds lekker aan het genieten hier met Tamara en met Stef, met Prüfmar hier in IJsselstein. In Rolandia zitten we hier gezellig samen. We hebben een lekker biertje net gehad. We hebben het al een beetje over het LVK gehad. We hebben het afgelopen jaar gehad. Broer en zus, dan moeten elkaar toch wel verrekkers goed kennen, of niet? Denk het wel, Zou hè? je zeggen, hè? Ja. Nou, ik denk, weet je, ik heb een aantal stellingen voor. Nou, wacht, ik zal eerst even, ik heb iets meegenomen. Kijk. Pretraketten. Ja. Misschien kennen ze wel. En
Ik wil dat jullie er allebei, als je wilt, eentje in de hand gaan nemen. Wil je ze die gewoon doen? aanpakken? Ja, je Ja. mag ze allemaal aanpakken. Ik heb namelijk wat stellingen. Ja. En degene die het eerste schiet, die mag antwoord geven op die stelling. Even vooraf, kun jij tegenover Lies, Stef? Nou, eigenlijk niet. En jij, Mara? Mot wel. Redelijk wel, ja. Redelijk wel. Maar ik ga niet verliezen van Stef. Nee, Nee, dat- dat is wel stunt van bier misschien, hè? Ja, dat wil ik net zeggen. Ik heb nou iets, denk ik, om er even bovenop te doen. Oh ja, Kijk eens, dat is handig. mooie stickers. Zal ik er eentje voor mezelf ja, halen? Dat zou ik wel doen. Doe ik dat even voor mezelf. Een mooie sticker erop. Dan gaat die nergens in. Ja. En dan is de vraag, zie je er klaar voor? Denk het wel. Ja. Heb je gekeken welke kant je op moet Ja, draaien? ik was net aan het kijken. Want anders zit het, dan weet het Allebei, niet. toch? Je gaat hem verkeerd hem vast, hè? Dat is de onderkant. Jij geeft de Nee, onderkant. grapje niet. Dat is een flauwe grap, jongens. Goed, eerste stelling. Diegene die als eerste knalt, die mag het zeggen. En de eerste, ja, dat vind ik wel een hele mooie. Wie lacht het hardst om zijn eigen grappen? Dat was een snelle. Die ging best goed, hè? Nou, jij ging behoorlijk. Nou, diegene die het eerste antwoord mag geven, Tamara. Dat is sowieso Stef. Of had jij wat anders geleerd dan? Nee, denk het wel, ja. Nee, dat is sowieso Stef. Ja. Jullie hebben wel heel veel humor, waar? Jullie lacht veel. Ik heb de meeste humor, maar Stef die lacht het hardst. Ja, maar ik vind jullie wel, is echt wel echt- een vrolijke uitstraling. Jullie het altijd goede zin, goede schik. Dus zal ik wel eens anders zien, maar dan Dat wel. moeten we dat goed te verbergen. Maar lachen is gezond en dat heb ik jullie wel hoog in het vaandel Ja. staan, Ja. toch? Ja, absoluut. zeker. Goed, zeker. mooi. Daar hebben we de eerste stelling gehad. Nou, dan moet je geen nee pakken. En 1-0. geen mag die van nou nog even gewoon blijven vasthouden. Nou, geen weet in ieder geval hoe het moet. Wie van jullie ben je? Had er wel eens last van een ochtendhumeur? Ja, de mooie. Het is geschrikt om mij wel een beetje te barsten hier. Oh, ja, dat Stef, is geef mooi. maar als eerste. Ja, ik denk dat ik dat win. Oh, echt? ik dacht nog net zeker dat ik dat tuurlijk. heb. Maar als ik even logisch nadenk, jij ziet eerder vroeg wakker en dat je iets... dan dat ik dat win. Ik heb eerder mijn ochtendhumeur en Stef had dat later. Ja, oké, Ik denk dat dat het dan is. Nou, bij mij is het dan geen ochtend meer, zeg maar. Of bij jou niet meer. Dit is voor de mensen als jullie het nog snapt, dan moet het zeggen. Ja. Maar, We hebben maar jullie hebben dus wel allebei, last van een ochtendhumeur. Ja. Nee, ik heb s'avonds dukker dat ik... Ja, dat bedoel ik. ja, dat klopt. Misschien Ja. hadden we wel gelijk. Ja. Ja, ik wel. Ik ben niet echt een ochtendmens, nee. Zien jullie nachtmensen? Ja, hier zit iemand tegenover die echt wel een nachtmens of een avondmens is. Zien jullie dat ook? Nee, ik ik wel. niet. Stef wel. Ja. Ja, dat is toch wel lastig mij, denk ik, of niet? Ja, als ik iets doe wat ik leuk vind, dan kan ik wel tot 2 uur 's nachts opblijven. En Maar tot jij doet 4 slaap uur wel ook. nodig. Ja. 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 Nou goed, als je het van zelf weet, is dat Ja. prima. Ja. Mooi. Steven Nijen, met de pakken. Ja, nou, ik mag niet meedoen bij deze categorie mensen, dus anders had ik ook wel eens een ding gepakt. Wie kan het meeste bier drinken? Ik was eerst, hè. Ik kijk even naar de Ja, jury, sorry. want ik Stef was dacht als dat eerste, Stef maar... eerder was. Maar, Ja, dat klopt. Ja, ben ik er. Denk ik. ja, jij kunt het beste of het meeste bier. meeste. Het meeste, zei ik wel. Ja. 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 Yes, ja. En heb je er ook dan last van als je veel drinkt, of valt het wel met? Ik niet, maar andere mensen. Oh, Gerting. Ik wil altijd boppen. Oh, geen met boppen. Ja, duk wel. Hey, drinkt jij dan helemaal niet? Ja, als ik moet rijden niet. Maar hadden jullie Maar met dan- optredens, hadden jullie dan een chauffeur of hoe werkt dat? Soms wel, soms is mam. Ja, man, maar ook wel eens... Onze man die moet dan nog rijden. Tuurlijk, die wil dat Ger. Ja. Ja, dat geloof ik wel. En Martin leidt... Ja, nee, we hebben zo wel af en toe Ja, een chauffeur en soms, dan ja. kunnen we allebei een biertje drinken. Ja, dat is wel fijn ook, Ja, toch? ja, Iets ja. relaxer. Nou, mooi. Hey, nou ja, ik zeg, allebei. kom op, hè, een beetje nee, kom tempo op. erin. Wie komt het dukst te laat? Zal ik schieten? Ja, schiet me uit. Eerst nog overleggen, wat mooi is dat. Wil je zelf reageren of moet ik Tamara even laten reageren? Ik denk dat het redelijk unaniem is. Ja, nee. Hè, Stef? Hè? Ja. Kun je dat spekken met mooie voorbeelden? Nou, Omdat die duk ja. en hoe duk is hij dan te laat? Nou, laat ik zo zeggen dat het zo erg is dat we Duk een half uur van tevoren afspreken voordat we er moeten zien. Of dat we eigenlijk zeggen, als we afspreken om 6:30, dan spreek ik met Stef af dat het 6 uur is. Dan komt hij redelijk Duk
nou doet hij iets. Gaat een beetje mediterraanse, hoe heet dat, noemen ze dat? Mediterraanse klok en de stellingen, Ja, een manier wel van een beetje, relaxedheid. Ja. Tranquilo, zeggen ze dan wel eens, hoor. Ja. Ja, goed, als je dat weet. Ja, daarom. Maar het is mij wel lastig, denk ik, als je zo, jullie zult ook meerdere optredens op een avond hebben, dan is er niet weinig, dan is er weinig ruimte voor Oké, dat klopt. vertraging. Maar op het moment zeg maar dat ik de auto instap met Tamara, dan mod ik, zeg maar. Als we dan ergens zien, dan... Nee, dat klopt, dat kunnen we ook wel door. Ja, precies. Dus, Oké, nou, we gaan de volgende doen. Wie is de grootste ijdeltuit? Oh jee. Dat is moeilijk, hè? Dat betekent Dit of je ziet het of je gaat het eerst Ja. antwoorden. Nee, Tamara dan. Tamara is dat. Jawel. 100%. Oké. Ja, 100% was ik net niet zo zeker, maar Nee. ik kreeg last van mijn oor. Maar, We zien eigenlijk allebei niet echt de ijdeltuit, hè? nee, niet echt. Maar, Nee, er goed uitzien is belangrijk, maar niet het allerbelangrijkste wat er is, toch? Nee. Dat is dat niet. Nee. Jullie ziet niet, denk ik, het type dat eerst per optreden een half uur voor in de make-up tafel staat en dan... Het ligt eraan wat voor optreden, maar dan mot ik. Maar in principe, nee. Liever, ja. We werden er heel goed bij geholpen, laat ik het zo zeggen. ja, dat is wel nodig soms, ja. Ja. Ja, dat zien ogen, hoor. Dat zien ogen. Dat van die slonzen. Ja. Nee. Ja, mooi. Hey, we gaan naar de volgende stelling. Ik heb Ja. er nog een hier. Ja, deze vind ik ook wel een beetje heel gemeen. Wie is het verstandigste van jullie twee? Ja, Nou, dat was zonder twijfel, zou ik maar zeggen. Tamara. Dat ben ik toch. Toch? Toch? Ik ben het oudste. Nee, ja. Jawel. Omdat je het oudste... Nou, dat vind ik een interessante stelling. Omdat Nee, je het oudste ziet, zie jij Nee, dat is wel het meest verstandig. vatbaar veel discussie, hè? Nee, Maar nee. bij ons is dat toevallig wel zo. Ja. Dat we het erop hadden. Ja, ik denk het ook. Zit je nou iets te verbieden of denk je, ik wil nou reageren of voor de goede orde zou een goede ik ben eigenlijk vrede? vooral aan het nadenken. Wat zal ik hierop zeggen? Maar... Nee, ja. We zien allebei wel verstandig. Ik ben niet onverstandig. Hij is niet onverstandig. Ja, goed, dat dit. Nee, Ja. Ja. Zeker. Maar goed, ja. Ja. Het is duidelijk. Ja. Je waart in ieder geval heel Ja, resoluut nee, in dat, nou handelen, dus dat zal wel goed zijn. De volgende. Wie is het meest fanatiek in discussies? Oeh. Als pap. Dat is pap, ja, dat wil ik ook zeggen. Dat dacht ik ook. Ik wil je ook eens... Ja. Ja. Voor die mensen, hier zitten ook mensen die niet weten wie jullie pap is. Ik weet dat toevallig. Wie is jullie pap dan? Willy Cunnings. Willy Keus is de voorzitter van de Vorstenraad, onder andere. Ja, waar. dat klinkt zo En dat belangrijk. doet enorm veel hier in het dorp in IJsstein, waar. Ja. Maar jullie zeggen, ja, dat is de meest fanatieke Ja, absoluut. discussie wat dat mensen in betreft- jullie familie. Ligt Tamara er wel het meeste op. Dus Dat wel, maar ik ben niet zo erg als een pap. Niet zo erg, jullie pap. Ja, er is een verschil hoor, tussen dus discussies hebben of gewoon fanatiek zien. Maar. Ja, nee, dat is ik zo, maar... Of gepassioneerd, ook Ja. een mooi voorbeeld Nee, ervan. sommige... het is eerder gepassioneerde discussie, Ja, denk maar- ik. Maar ik heb dat sowieso niet zo heel erg. Jij ook niet zo. Nee, dat valt eigenlijk wel met. Ja, nou oké. Ja. Nou, jullie zitten een aardig eind we op zien- weg we zien door bijna. alle We zien dingen bijna in. Ik weet niet of je hier een beetje op de grond kunt kijken, maar het ziet er hier, als er over een piñata is geslagen, zo ziet het er hier uit. Ja, in ieder geval heel leuk. Als jullie onderweg ziet, wie zingt het hardste met op de muziek in de wagen? Ja, Dus als jullie aan het rijden zien op de radio, Ja. muziek in de auto. Dat de verruut. dat is Tamara. Ja? Ja, de qua. Ja? ja. Ik zingde jullie duk met andere liedjes die je dan op de radio... Wat luisterden jullie op de radio? Stef, wat luister je? Als jullie naar een optreden gaan, stel, je vertrekt hier in IJsstein en je moet naar Echt of naar IJsden of weet ik hoe ver, kunnen we het niet meer. Wat luisteren jullie dan in de auto? Of is dat dan stil? Wat gebeurt er op zo'n ritje? Volgens mij is dat Gewoon vasteloos. hier vasteloos muziek. Ik denk over het algemeen de radio wel. Ja, alleen. Maar ook de afspeellijst van Amber Bloemen is dat volgens mij. Op Spotify. Afspeellijst van Amber Bloemen. Ja, dat is heel stom. Die is op Spotify, toch? Ja, Ja. dat Ja, werd die hier is wel weer heel als leuk. extratuur. Ja, En dat is vasteloos muziek, neem ik ja aan. Venroodse en Limburgse. Ja. Ja. Dus dat is een aanrader. Nou, dus mensen hebben in de auto een lange autoreis, zien een fan van vastelovend.
Abonneren dan op Amber Nero. Nee, Amber Moemersniest. De laatste vraag dan, de laatste stelling die ik dan voorstellen bij jullie. En ja, ik denk dat dit een zeer spannende en knallende avond, één grote knal zal gaan worden. Wie van jullie verlangt het meest nog een knallend vastelovend seizoen? Ja. Oh. Dat had ik wel verwacht. Ja. Wie is dat? Ja, dat vond ik heel moeilijk. Ik dacht de Mara iets eerder was. Ja, zal ik dan maar gewoon politiek correct antwoord geven? Ik denk wij allebei. Ja. Nou, ik denk iedereen. Ik denk het niet, ik weet het eigenlijk wel zeker. Ja. Ik denk dat jullie er niet veel voor elkaar onder doet. Nee. Dat denk ik ook niet. Jullie ooien me vastgelovend, toch? Ja, dat denk ik ook wel, ja. Heb ik goed nees? Het geknal is afgelopen. Van deze ronde stoppen, de stellingen genoemd had. Ik hoop mensen dat jullie al iets meer beter hebben leren kennen, deze twee kanjes van Proef. Maar ja, Tamara, je vindt dat heel verschrikkelijk, hoor. Dat de hele tijd over ogen gaat, hoor. Nee, het is wel een beetje raar, ja. Ja, maar wend er maar aan. Want als je zo deur gaat, dan zal het nog wel dukker over die gewoon, ben ik bang. Ja, dan gaan we toch nog toch wel een beetje een beladen onderwerp dit jaar. Het vastelovend seizoen 2021, wat eigenlijk een knaljaar gaat moeten worden. De stap nog weer naar iets mooiers, iets groters, iets beters. En door de omstandigheden van corona zit het er helaas toch niet in. Het hele seizoen voor jullie ook op de kop. Wat doet dat met jullie? Geen vastelovend seizoen? Of een heel anders of bijna geen vastelovend seizoen? Ja, dat is ontzettend jammer. Maar ik denk wel dat het is niet anders. Het is niet anders. Ze zien nou gewoon op dit moment veel belangrijker dingen, die spelen. Dus wat dat betreft, ja. En op sommige vlakken brengt het ook zeker kansen. Ja, zeker. Ja, en natuurlijk hoe het er direct uit gaat zien tegen het seizoen aan, zeg maar. Hoe het dan, wat er allemaal mogelijk is. En daar is dat wel van afhankelijk, denk ik. Maar, net zoals dit, normaal gesproken, dan hebben we ook een release party. En dan doen we dat bij Rolandia met zoveel mogelijk mannen in de zaal. En minder confetti. Minder confetti, ja, dat klopt. Maar dat is natuurlijk nog mooier. Maar ja, nou hebben we dit en dat is natuurlijk ook wel weer iets heel speciaals dat we dat een keer mogen doen. Ja, goed. Ik weet uit betrouwbare bron dat die vastgelovingsartiesten, die worden niet een week van tevoren geboekt. Daar zitten mij al, ik denk dat bij jullie ook zo is dat je misschien al over 21 en misschien wel over 22 mei optreden zet staan. Jullie hadden natuurlijk dit jaar ook voor 21 een aantal optredens staan bij nummer 1. Ja. Hoe loste dat op of hoe werd dat nou geregeld? Ja, dat is allemaal afgezet. Ja. Allemaal verplaatst naar volgend jaar in principe. Ja, veel wel. Het wat wel pijn doet, maar is dat dit jaar was eigenlijk het jaar dat we op heel veel plekken in Limburg zijn komen te staan. Misschien nog wel meer dan dat we vorig jaar hebben gedaan, of misschien, dat waren er meer. Dus lokale is er echt wel vanaf, hoor. Interlokaal. Maar wel ver dus over onze gemeentegrenzen heen, zal ik maar zeggen. Ja, dus daar keken we ontzettend naar uit en dat valt nou weg. Maar ja, dat schuift dus een jaar op, dus wat dat betreft hebben we helemaal niks klagen en is het gewoon zo. Ja. Klopt. Ja, geen optredens en toch ook een heel ander seizoen, maar toch huurde ik, en daar word ik dan wel persoonlijk heel blij van, een liedje. Ja. Zeker. Ja, liedje, dat is er. Ja. Daarvoor zitten we hier vanavond, hè. Dus, een liedje. Ja. Kunnen we al een tipje van de sluier oplichten of kunnen we dat niet doen? Ja, jawel. Ja. Toch? Ja, zeker. Is het een liedje trouwens, waar je ook mee zult willen doen aan het LVK, wat er toch aan gaat komen, in welke vorm dan ook. Er is een hele discussie aan de gang, maar is dat een liedje waar je ook dan op mikt proberen met dat LVK mee te gaan doen? Ja, absoluut. Ja. Dat schreef we zeker weer vrienden dit jaar. Ja. Dat, Meuke brutale vraag. De titel. Hebben jullie die al? Ja, is die bekend? Die is bekend. Moet je die ook vertellen? Of is dat nog een beetje een geheim? Ja, als we dadelijk dan weten toch. Nooit gewoon. Ja. Nooit gewoon? Ja. En waarom die titel? Het gaat eigenlijk een beetje over de verschillen. Eigenlijk in eerste instantie in de liefde. Tussen twee mensen. En die dat juist heel mooi maakt. Maar ook de verschillen die vastelovend het en die vastelovend juist zo mooi maken. Ja. En dat vastelovend eigenlijk nooit gewoon is. Ja, dat is de insteek. Is nooit gewoon.
Nooit En gewoon. op zo'n moment merkte pas dat het nooit gewoon is wat wij altijd met muggen maken. Ja. Als vastelovensvierders in de mooiste provincie van Nederland, toch? Ja, zeker. Hey, ik durf het bijna niet te vragen, maar is er ook al een clipje? Ja, een clip hebben we ook. Ja. Een clip hebben jullie ook? Ja. En is dat mogelijk dat wij op deze prachtige avond hier, dat wij de mensen aan de buis gekluisterd mogen verschotelen? Dat gaan we zeker doen, ja. Dan vind ik het een grote eer om jullie aan te mogen kondigen, want jullie mogen jullie eigen clip voor de eerste keer live gewoon aankondigen. Spannend. Leuk. Ja. Hallo Mooi. meneer. Moeten we door in de kamer vliegen, denk ik, hè? Lieve mensen, heel spannend, maar we hebben toch een heel liedje. En Stef, Ja, hier is voor Olly het nieuwe liedje Nooit Gewoon. Stilste die te staren, maar in gedachten blijft peplaren. Al wat recht toe aan is, gooit heel liefst over een andere boeg. Luistert zich te leven, het is nu te maken geven. Kanonnen vol confetti, schiet zij nooit genoeg. Als het leven lukt de liefde voorop. Zo kregen ze elkaar niet meer uit de kop. Dag en nacht weer, twee werelden huren. Op vaste open nooit gewoon zal zien. Het verschil wat wil maakt het leven minder zil. Op vaste open nooit gewoon zal zien. Maakt niet uit wat je doet, bent een dag en tot verhuurd. Aan de kant stut heet te kieken, van het kleine te genieten. Een map vol mooie momenten, opgeslagen in symbool. Dansen door de dagen is zij op de joep staan jagen. Van alles wat verandert, sluit het hart altijd op hoop. Als het leven lukt de liefde voorop. Zo kregen ze elkaar niet meer uit de kop. Dag en nacht weer, twee werelden huren. Op vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder zil. Op vaste loven nooit gewoon zal zien. Maakt niet uit wat je doet, bent een dag en tot verhuurd. Samen steeds op zoek naar de verschillen. Wat de vaste lovend maakt, zoals wij willen. Op vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder zil. Op vaste
prachtige clip, mensen. We hebben genoten van een geweldig nee-nummer van Bruvmar. En wat zag het er gelikt uit, mensen. Ja. Hier zitten 2 gruwelijk grutse mensen. Die moeten hier tenminste tegenover me zitten. Als je zo'n nummer af kunt leveren. Ja, ik denk dat het ook wel zeker zien, hè? Ja, we zijn heel blij. Ja. Ook de eigen stijl toch ook wel. Je ziet wel een eigen stijl die je nou wel ingeslagen ziet. En die je eigenlijk aan het deur ontwikkelen ziet. We kunnen toch wel zeggen, er is een Bruvmar sound ontstaan. Of niet? Of zeg ik dat nou iets verkeerd? We huren ook wel dukker terug, ja. En dat is ook wel heel mooi om te huren natuurlijk. Ja, ik denk het wel. Ja. Hey, en nou ja, we hebben het al een beetje gehad. Maar zo'n liedje, hoe komt dat nou tot stand? Je ziet thuis begonnen, aan de toffel. Ja, en gewoon thuis achter mijn computer eigenlijk in de studio. Ja. Met dingen inspelen. En dan... Dat was iets heel anders dan wat er nou is gebeuren. Ja, klopt. Dat... Ja, en dan haalde dingen uit dingen die je gemaakt hebt. En die doen we een beetje samen. En dan uiteindelijk werd het dit. Ja, dat vroeg ik wel eens af. Mensen denken wel eens dat je echt een liedje schreef, je schreef een nummer en dat schreef je gewoon van begin tot eind in de tekst. Maar dat is nooit eigenlijk zo, hè? Het is meer bouwen van verschillende puzzelstukjes en dan... Ja, het is eigenlijk een grote Lego-blokkendoos. Waar je pakt allemaal elementen samen tot een... Ja, klopt, ja. En zitten jullie dan samen aan de toffel? Of hoe dag en nacht? Of zie je meer verantwoordelijk? Ene voor de tekst en de andere voor de muziek? Of... Dat meer. Ja, ik maak de muziek in eerste instantie druk en soms is dat eerste tekst, maar dat is een beetje per jaar ook wel verschillend. Dit jaar is het eerste muziek geworden. Is dat zo? Ja, toch? Het begin in, dat is ook zo. Ja. Op een gegeven moment liep het redelijk synchroon. Ja, klopt. Ik maak me vooral druk om de tekst, Stef om de muziek, maar we doen dat ook heel veel samen. Ja. Een goede harmonie. Ja, zeker. Oh. Mooi. Hey, ik hoorde straks al een keer de naam Dennis. Ja. Wie is Dennis? Ik ken wel een Dennis, maar die is het zeker niet. Nee, Dennis Klossen, dat is onze videoman. Diegene die de clip doet, die de clip opneemt en alles mooi in elkaar zet. En die helpt ons nu al 3 jaar. Zeg ik goed? 4 jaar denk ik al. Ja. Nou, we gewoon ieder jaar wel een stapje verder qua clip. Tenminste, dat gevoel hebben wij. Ja, nee, dat is denk ik wel te zien. Ja. Hey, en waar is de clip opgenomen? Verschillende plekken. Ja, klopt. Ik ben even aan het denken. Ja, in Meerselen zien we geweest, hè, tussen die petjes. En hier in IJsden is die opgenomen. In Venrooy voor een deel. Ja, in Venrooy, ja. Ja, gewoon gemeente Venrooy doorgereden en kijken wat mooie plekken zien. En daar hebben we het eigenlijk vooral opgenomen. Ja, want je wilt wel met de muziek toch een beetje in de regio. Ja. Is misschien wel een leuk om dan een keer een Caribisch nummer op te nemen, clip technisch gezien. Klopt, dat kunnen we werk nog. Ja, dat kunnen we werk nog. Dat is nog oranje, hoor. Dan moeten we naartoe. Dat lijkt me leuk. Maar wie heeft dat met Stef? Ja, nee, goed. Hey, een prachtige clip. En Dennis heeft jaar al gewerkt. En je ziet het ieder jaar weer beter worden. Iedereen doet er zijn stinkende best voor. Hey, en... vroeger hadden cd'tjes en hadden cassettebandjes, nog heel vroeger terug. Dan ben ik al een oude mens. Maar jullie muziek, die kunnen waarschijnlijk ook wel streamen, of niet? Ja. Waar kunnen mensen die terugvinden? Als wij nou, ik zit zoals thuis en ik wil bij mijn heerlijk Bruvmar biertje, wil ik een lekker nummertje van jullie huren. Nou, als je met clip wilt, dan op YouTube natuurlijk. Ja. Heb je door een eigen kanaal? Ja. Toch? Ja, zeker. Dat hebben we. Hebben we. Ja, dus we mogen abonneren, hè? Zo zeggen ze dat. Ze hebben abonneren hier. Ja, precies. En Spotify. En volgens mij op heel veel plekken. Ja, die werd automatisch ook wel een platform waar we dat opzetten. En die sturen dat dan nog sowieso naar Spotify, iTunes geloof ik ook. En wat meerdere platforms. En dan... denk ik, de nummers die natuurlijk op het LVK staan, die je uitbrengt, die zien erbij. Maar ook zo'n sessie, staan die er ook op? Zo'n akoestische proef? Staan er ook op. Op YouTube, Spotify, staan er allemaal op. Dus mensen willen een leuke playlist van Bruvmar, van deze 2 kanjers, dan gewoon naar Spotify of iTunes en gewoon dat even kijken. Ja, een programmaatje gemaakt hier vanavond. Ja. En jullie zagen er toch wel een beetje tegenop. Ja, is toch wel... Is het metgevallen? Ja, zeker. Dat was best wel leuk. Ja, het is wel bijzonder om dat een keer zo te doen, ja. Is wel, ik vond het in ieder geval een hele grote eer dat we het mogen doen. En ik denk, mensen, dat we kunnen stellen dat we hier vanavond hebben gekeken naar een geweldig, leuk, enthousiast en vooral muzikaal
nee vastelovenstalent of nee. Maar in ieder geval een steeds beter wordend vastelovenstalent hier uit IJsselstein. Proef maar, ze zien op de goede weg. Ik wil jullie bedanken. Hier de poetsploeg, heel veel succes met poetsen zie ik wel. Heel veel succes met alles wat jullie nog gaan doen. Met jullie bier, met jullie muziek en wat er al op jullie pad komt. En zeker heel veel succes met jullie nee-nummer. Wat jullie ook met het hopelijk de LVK-finale gewoon laten luisteren aan de rest van Limburg. En van u deze kant wil ik afscheid nemen en dan willen we nog 1 keer met jullie eigen clip nog een keer aankondigen. Want ik denk dat mensen hem nog wel voor de tweede keer willen zien. Dan zeg ik voor straks vastelovend samen, hal jullie goed. En dan jullie de eer om de laatste aankondiging van jullie nummer te doen. Ja, dames en heren, hier is hij nog een keer. Nooit gewoon. Wat de vastelovend maakt, zoals wij willen.